In 2019 werden ze gekroond tot heidekoningin en heideprinses. Merel Renzebrink en Maxime Baai, alias Kaluna de 64ste en Erika de 45ste. 2 jaar waren zij de heidehoogheden. Dit omdat in 2020 en ook in 2021 de Heideweek niet doorging in verband met corona. Op maandag 30 augustus werd er afscheid genomen van Merel en Maxime. Het is een hele mooie ervaring en ik had het ook niet willen missen eigenlijk. Het is anders gelopen dan we hadden bedacht, maar het was een mooie ervaring. Ja, absoluut. Dat geldt voor mij ook. We hebben heel veel mooie momenten wel mee kunnen maken en die mogen we koesteren. En we hopen natuurlijk wel een beetje dat als het volgend jaar wel doorgaat, de Heideweek, dat we toch het een en ander nog kunnen zien. Wellicht niet vanuit de functie die we hadden, maar wel het stukje meemaken met elkaar. Je zit eigenlijk 2 jaar eigenlijk bij elkaar op de lip. Het moet wel klikken. Ja, dat klopt zeker. En we hadden wel echt het geluk dat die klik er ook wel meteen was. En dat we gelukkig wat dat betreft wel op 1 lijn zitten op heel veel vlakken en gewoon heel erg met elkaar plezier kunnen maken. We hebben allebei een hond ook het afgelopen jaar mogen verwelkomen. Dus veel met elkaar op de hei ook gewandeld. Dus dat zit wel goed. Wat gaan jullie het meest missen? De Heideweek natuurlijk. De Heideweek zelf. Maar ik denk ook wel dat we de japon niet meer gaan dragen. Dat die weer de kast in gaat en misschien op een ander moment nog wel eruit mag. Maar dat is denk ik vooral voor mij. Maar ik weet niet hoe het voor jou is. Ja, voor mij ook gewoon de ervaring, het meegenomen worden, de nieuwe dingen doen en nieuwe mensen ontmoeten. Blij dat je het gedaan hebt? Ik ben heel blij dat ik het gedaan heb, ja. Inderdaad, een hele bijzondere avond. Voor het eerst weer een beetje allemaal bij elkaar. En wat ik vanavond zei, verdriet en vreugde ligt heel dicht bij elkaar. We hebben afscheid genomen van de heidehoogheden die 2 jaar de Heideweek en de gemeente vertegenwoordigd hebben. Zonder zelf ook maar 1 Heideweek meegemaakt te hebben. Heel bizar. En vreugde omdat de nieuwe dames, Kaluna de 65ste en Erika de 46ste, dat stokje gaan overnemen en daar natuurlijk heel erg blij mee zijn. Ik kan me ook zo voorstellen dat het vanavond ook een bijzondere avond was, omdat je ook weer je paarse vrienden tegenkomt. Ja, het geeft je het besef wat je eigenlijk de afgelopen maanden allemaal gemist hebt. En zeker als het om de Heideweek gaat. We zijn natuurlijk een hele grote paarse familie. We zien elkaar graag. We vieren met elkaar graag het leven op de Heideweek. We werken het hele jaar rond om ieder jaar weer een mooie Heideweek te organiseren. Voor alle denkbare doelgroepen in Ede en omgeving. Ja, en dan is het natuurlijk verschrikkelijk dat dat niet lukt. Nog verschrikkelijker dat dat een tweede jaar niet lukt. Maar dan voelt het wel als een warm bad dat we vanavond dan toch weer even bij elkaar zijn. Tijdens deze feestelijke gelegenheid werden de nieuwe heidehoogheden Daphne van Zeventer als Kaluna de 65ste en Juliette van der Burg als Erika de 46ste gekroond tot heidekoningin en heideprinses. Ja, je staat hier toch voor je gevoel voor heel Ede een speech te geven. En ik vind dat doodeng. Ik weet niet hoe jij erover denkt. Ja, ik zat een beetje te trillen. Dat is niet de bedoeling. Maar je wacht ook een lange tijd natuurlijk. Het eerste jaar kon het helaas niet doorgaan. Het tweede jaar ook het verdrietige nieuws. En nu mogen wij ons kenbaar maken. En dat hebben we op deze manier gedaan. Ja, hoe kom ik bij deze functie? Ik heb het al een klein beetje in mijn speech gezegd. Mijn vorige werkgever, René Broekman van Labor Holland, die zit in de sponsorcommissie. En hij riep elke keer, goh, Daf, is dat niks voor jou? Kan je niet een beetje opgeven daarvoor? En ik dacht, nee joh, dat is niks voor mij. En uiteindelijk dacht ik, nou, ik ga toch de stoute schoenen aantrekken en ik ga solliciteren. Nou, dan word je meegenomen in dit proces. Ja, dat is geweldig. Dus ik zou niet anders meer willen op dit moment. Nou, mijn verhaal begint eigenlijk meer een assenpoesterverhaal te krijgen. Ik stond op het VIP-dek, eigenlijk al een paar jaar achter de biertap, dus ik kan heel goed biertjes stappen. En de sponsoren eigenlijk een zo mooie, mooi mogelijk avond te geven. Dus ik zag die heidehoogheden en ik dacht, hé, dat wil ik ook. Een avond waarop zal blijken dat verdriet en vreugde heel dicht bij elkaar liggen. En waarin woorden als verbondenheid, veerkracht, vriendschap en vastberadenheid de rode, of liever gezegd de paarse draad vormen. Dus wij gaan weer vol aan de bak en staan te trappelen om aan de Heideweek 2022 te beginnen. Met heel veel vrijwilligers, toegewijde vrijwilligers, sponsoren, hofleveranciers, vrienden van de Heideweek, de bijdrage van de gemeente Ede, zullen we
En naartoe werken dat we een onvergetelijke Heideweek zullen meemaken. Ook werden er die avond diverse vrijwilligers in het zonnetje gezet en van sommigen werd afscheid genomen. Bert, wat hoor ik nu? Wat ga je nu doen? Wat ga je nu doen, ja. Nou, ik heb het zo gigantisch lang gedaan, alle foto's maken bij de Heideweek. En ik denk, ja, het is nou tijd, vind ik, door die corona ook, dat je toch al een jaar, twee jaar lang al dit niet meer doet. Ik denk van, ja, het wordt nu tijd dat een jongen het maar eens overneemt. Je hebt natuurlijk heel veel activiteiten, evenementen meegemaakt, maar volgens mij is er één in het bijzonder die jou echt na aan het hart ligt. Ja, dat klopt. Ik had er nog even naar willen kijken, maar ik doe al vele, vele jaren deed ik de fotografie bij de Paarse Hartendag. En de Paarse Hartendag, nou ja, dat is bekend. Dat is het feest van de bewoners van de Hartenberg. We noemen het maar Cerelo de Hartenberg nog steeds. En die mogen op de foto alleen met toestemming. Nou, en ik was dan de enige fotograaf die dat mocht doen. Dus de heidehoogheden met iemand van het park. En dat waren er dan 120 die op de foto gezet werden. En dat was ontzettend leuk. Dat is zo dankbaar. En ik heb dat zo lang gedaan. Dat ik werd gewoon herkend als ik aankwam na een jaar. Dan zeiden ze, hé, daar is de fotograaf weer. Dus het heeft wel iets betekend. Ook voor mij, voor ons. Ja. Je gaat nu veel meer vrije tijd krijgen. En wij gaan je ook steeds minder zien. Ja, nou, ik ben al 2 jaar met pensioen inmiddels. Dat is door die corona ook wat anders geworden. Dus ik doe niet zo gek veel meer aan fotografie. Nog wel wat. Maar ik bedoel, de grote dingen, wat ik dus gedaan heb met de Heideweek. Elke avond tot 12:01 uur op het podium staan. Elke ochtend vroeg op om weer aanwezig te zijn bij welk onderdeel dan ook. Dat houd ik hier op. Dus ja, vandaar dat ik gezegd heb, jongens, het is mooi geweest. Dus ook een bijzondere avond voor jou vandaag? Ja, eigenlijk wel. Ik was helemaal verbaasd. Stom verbaasd. Dus ik vind het wel heel erg leuk, moet ik eerlijk zeggen. Dat er ook zo naar gekeken wordt. Dat je dat niet zomaar... Ja, je doet het allemaal voor niks natuurlijk. Die foto's maak je gewoon omdat je het leuk vindt. En dat is natuurlijk ontzettend leuk als mensen dan ook de volgende dag of een week daarna, vooral als het in de krant kwam, dat ze dan een respons geven. Dat je denkt, god, wat fijn, wat leuk dat je er was. Nou, dat heb ik misschien wel 12 jaar met de Heideweek gehad. Dus dat is toch prachtig. En heb je nog speciale groet voor de mensen van de Paarse Hartendag? Ja, nou, het heeft me best een beetje pijn gedaan. Want ik zal ze best missen. En ik hoop echt dat er iemand komt die het kan overnemen, die het wil overnemen. Want het is zo dankbaar om die mensen op de foto te kunnen zetten met de heidehoogheden. Ja, er zijn mensen die hebben die foto's al 8 jaar boven hun bed hangen. Dat heb ik gehoord. Dat is toch geweldig. Hoera! Hoera! Hoera!